Goedenavond allemaal, welkom bij Lubach. Ik ben Arjen. We hebben een leuke show vandaag. We gaan kijken waarom de BBB zo zit te bitchen over de Raad van State. En ik ga grappen maken in Duitsland over Duitsland. Maar eerst nog even dit. Nog 2 weken tot de verkiezingen en er gebeurt de hele tijd een hele hoop. Dus ren naar je favoriete kermisdier. Het is tijd voor... Lubachs campagne carousel. Ja, Lubachs campagne carousel, want Den Haag is een draaimolen, de politiek is een kermis en ik ben een stadsbus met 2 sturen voorin. De carousel draait weer op volle toeren, ook bij de oudste partij, de SGP. Die hebben iets bijzonders bedacht, namelijk een anti-abortuscampagne. Met de titel, Dus abortus? En die campagne strijdt tegen het idee dat mensen abortus zien als iets heel gewoons. Alsof je even naar de kapper gaat of zo. Dat is onzin, niemand ziet dat zo, maar de SGP gaat er vol tegen in. Kijk, ze hebben allemaal posters. Deze bijvoorbeeld, gebrek aan woonruimte. Dus abortus? En dan 2 stralende mensen. Dit is een echte poster, hè? Dit heb ik niet bedacht. Of deze, het gezin is compleet. Dus abortus? Kijk dan, lekker met de fam naar de abortuskliniek. Tuurlijk. Mijn favoriet is deze, classic SGP. En ik verzin dit dus echt niet. Hier, it's a girl. Dus abortus? Ja, ze mag toch niet op de kieslijst van de SGP, dus laat dat maar zitten. En kijk, ik snap wel dat de SGP wil zeggen, doe niet lichtzinnig over abortus. Het is geen makkelijke beslissing, maar, beste dames en... Sorry, wat zeg ik nou? Beste heren van de SGP, de rest van Nederland wist dat al. En oké, misschien denk je nog, ja, een beetje malle campagne, maar op zich is dit wel goed om het gesprek op gang te houden. Nou, Christoffer was gisteren te gast bij de NOS om te vertellen hoe ver hij wil gaan. Zou dat dan ook gelden voor vrouwen die verkracht zijn? Dan zeggen wij alsnog van, hoe moeilijk dat ook is, je zou het kindje ook kunnen afstaan. En dan, maar zo'n vrouw die verkracht is, en misschien soms zelfs een meisje, hè? Het is niet altijd een vrouw, het kan ook een minderjarige vrouw zijn. U zegt wel, die moet die hele zwangerschap uitzitten, 9 maanden. Ik snap hoe moeilijk dat is. Een vrouw wordt ook gestraft op deze manier. Ja, die is al gestraft. Ja. Dat gewoon doordat het gebeurd is. En dan zou je natuurlijk de afweging kunnen maken van, laat je dat kindje weghalen. Je kunt ook denken, van, moet dat kindje ook nog gestraft worden? Ja, het leven is voor de SGP natuurlijk heilig, maar voor tienermeisjes mag het een levende hel zijn, want zo heeft de God van Christoffer het bedoeld. Oké, nou gaan we snel door met de VVD. Dus abortus? Nee. Je weet het niet. Nee, de VVD heeft een heel andere slogan bedacht, namelijk rust in je portemonnee. Ze zijn er heel blij mee. Ze waren hem dit weekend al voorzichtig aan het lanceren. Ik zag eerst de nummer 2 van de VVD, Eelco Heijnen, bij WNL op zondag. Ja, kijk, voor een sterk land hebben we een sterke economie nodig. En dat begint bij een overheid die zelf zuinig aandoet. Die zorgt voor rust in de portemonnee. Ja, en daarna Dylan Jessicus bij het RTL-debat. En tenslotte, rust in je portemonnee. Ja, en om het helemaal af te maken mocht gisteren oud-VVD-campagnestratege Bas Erlings aanschuiven bij Pauw en de Wit. Ik vind dit heel knap dat... Eerst komt ze met rust in de portemonnee. En vervolgens in het reclameblok erna komt er een spotje waar rust in je portemonnee weer in zit. En vandaag hangen de billboards in het land, zag ik langs de snelwegen met op rust in je portemonnee. Dus nou ja, dan ben je gewoon technisch als campagneteam bezig geweest. Ja, en als er dan de dag erna een oud campagnestratege aanschuift bij een talkshow om die slogan nog 3 keer te herhalen, dan ben je helemaal een toppartij. Heel top. Nou, slaat die slogan trouwens ergens op? Nou, het CPB heeft het programma van de VVD doorgerekend. En wat blijkt, met de plannen van de VVD neemt de armoede in Nederland sterk toe. Ah, zo bedoelen ze rust in de portemonnee. Gewoon even lekker helemaal niks. Wat je ook steeds meer krijgt, is van die speelse conceptjes om iets te doen met de lijsttrekkers, zoals dit ideetje van Editie NL. Allemaal clichés, ingestudeerde one-liners. En daarom maakten wij alvast de debatten bingo-kaart. Welke uitspraken mogen op die kaart echt niet ontbreken? Ik heb hier een stift. Wat moet ik hiermee? Wat gaan we de komende dagen horen tijdens al die debatten? Ah, op die manier. Heb je een stift voor u? Even denken hoor. En als we de kaart vol hebben, dan roepen we... Bingo. Bingo. Wat ze ook doen bij Editie NL, een patatje eten met de lijsttrekkers in de snackbar. Bijvoorbeeld met Dylan Jessicus. Mag ik van u een frikandel? Ja. En een patatje met. Oké. Een uitstekende keuze. En voor mij ook een patatje met, graag. Geen vlees? Geen vlees? Zo irritant dat mensen die vlees eten dat zo erg moeten benoemen. Dat gedram altijd.
Maar goed, er waren meer nieuwe concepten. Het gevaarlijkste concept kwam van de EO. Met elke dag dezelfde gezichten proberen programma's ook iets origineels te bedenken. Zo moeten lijsttrekkers bij het verkiezingscafé van de EO dartpijltjes gooien naar collega's. Holy shit. Thijs van den Brink is een paar dagen weg en de EO is meteen de escalerende omroep geworden. Hierna gaan we bushokjes slopen met Wilders, waterboarden met oude hand en daarna kooksnuiven met God. Let's go! Maar er zat wel echt een idee achter. De collega die ze raken, daar moet de lijsttrekker een compliment aan geven. Compliment. Ik vind dat je heel mooi schreeuwt als je een pijltje uit je bovenbeen trekt. Nee, het idee was, je moest pijltjes gooien op een bord met foto's van lijsttrekkers. Frans Timmermans was de eerste gast. Ze gingen gelukkig ook over serieuze problemen praten. Hier was hij in gesprek met een huisarts over de zorg. Maar ik had het idee dat het darten iets meer prioriteit kreeg. Is dat bijvoorbeeld een goed plan om dat geld juist weer bij de zorgverzekeraar te zetten? Ik kan geen argument verzinnen om u ongelijk te geven. Nou, dus, geregeld. Ik wil hier graag naar kijken. Ik moet het dan wel een beetje meer... Zullen we samen eens in de diepte van de materie duiken? Wil ik heel graag doen. Ja. Kan ik niet voor 29 oktober, maar daarna kom ik graag bij u terug. Meneer Timmermans, Frans Timmermans, ja, goed dat u de antwoord nog even afmaakt. Want dit is het signaal dat we gaan darten. We gaan darten. Ja. Het ging bijna over de inhoud, maar gelukkig kon dat nog net voorkomen worden. Oké, nou even kijken hoe dat darten ging. Ja, daar gaat hij hoor. Ja. Henry Bontebal is iemand die net als ik houdt van boeken lezen en boeken schrijven. En ik vind het heel fijn dat we ook in de Kamer collega's hebben die de tijd nemen om te lezen. Ja, dat is een mooi compliment voor Bontebal. Bontebal is iemand die net als ik heel belezen is. En weet je waarom ik hem geweldig vind? Hij lijkt op mij. Dat zouden meer mensen moeten doen. Nou, heel fijn. Dan hebben we alles gehad. Of, zoals Henry Bontebal zou zeggen... Bingo. En dit was...